Goedemiddag allemaal. Ik ben een beetje de vreemde eend in de bijt. Hè. Dus als spreker een beetje gastheer ook, directeur Corda Campus. Dus heel fijn dat jullie vandaag hier in dit huis zijn. Ik ga een heel klein beetje over wijn vertellen, maar even het project toelichten wat we hier afgelopen zomer met succes eigenlijk hebben uitgevoerd. Misschien even om te zeggen van, want waarom zitten jullie vandaag op Corda? Gaat je waarschijnlijk ook afvragen. Misschien dat die wijngaard daar een beetje mee te maken heeft, dat weet ik niet. Maar ik denk vooral, het is een heel goed voorbeeld. Ik ben ook blij dat we de twee Limburgen hier gerepresenteerd hebben. Omdat Corda eigenlijk ook in zijn geheel staat voor ondernemerschap. Ja, dus in de brede zin van het woord. Het draait hier voornamelijk natuurlijk over technologie en software en ICT. Maar eigenlijk ook breder innovatie, ondernemers samenbrengen, community. En dat hebben we eigenlijk allemaal teruggevonden ook in dat concept van die wijngaard die we hier hebben opgebouwd. Nu, hoe zijn we er ook een beetje op gekomen? Want dat is ook zo'n lang verhaal dat niet alles gebeurt hier heel erg gepland of met business cases waar we al 3 jaar aan gewerkt hebben. Dit is een beetje op gevoel gegaan. Wij werken hier met een 250 bedrijven op Corda. Dus ook een 250-tal ondernemers, jong en oud, die van nature uit ook een beetje out of the box denken, die ook een beetje altijd op zoek zijn naar nieuwe zaken, nieuwe dingen. We hebben ook heel veel wijnliefhebbers onder die jonge ondernemers. En er is een concept eigenlijk zowat gegroeid gekomen van, we kunnen niet zelf allemaal een wijngaard beginnen, want daar hebben we ook allemaal de tijd en de kennis enzovoort niet voor. Maar ook vanuit dat deelconcept, wat hier ook op Corda leeft, kunnen we niet met 10, 12, 15 ondernemers samen een wijngaard onderhouden. Ja, en dat we eigenlijk in plaats van een wijngaard, dat we eigenlijk zeggen van ik heb 100 of 200 wijnranken en mijn buurman heeft er 200 en we gaan aan een soort vorm van microvinificatie. Dus op die manier is dat zo gestart. Ik herinner me nog, met Gislij dan door Haspengouw gereden is, naar een aantal locaties gaan kijken. Dan komen we Luc tegen, die dan als ondernemer er ook nog eens over meedenkt. Ik krijg dan foto's toegestuurd van ondernemers die in New York zijn, die zeggen, ja, maar kijk eens wat hier gebeurt. Hier heb je eigenlijk wijndomeinen die op de daken van de flats zijn. Dus eigenlijk dan brengen wij dat types op zijn Corda allemaal samen. En dan kijken we hier een beetje rond en dan zien we, dat kan misschien nog lukken, want we zitten hier ook met daken natuurlijk, uiteraard. In ons geval met schuine daken. Wat natuurlijk ook nog eens een uitdaging, maar in dit geval een enorm potentieel was. Neem daarbij ook, als je kijkt hier naar de ligging, we hebben een schuin dak. Hier aan Corda Bar, als jullie zelfs even naar buiten gaan, ga je het kunnen zien. De wijngaard zelf is er nog niet, die wordt volgende week geïnstalleerd. Je gaat zelfs ook zeggen, hoe kan dat nu, maar dat ga ik zelfs uitleggen. En je ziet ook hier eigenlijk het perfecte dak, hellingsgraad 23%, of 23 graden, sorry. Dus dat pals uitgericht. En we zaten er eigenlijk met het probleem, je gaat het zelfs ook buiten zien, we hebben eigenlijk mooie groene grasdaken. Het enige dak waar dat bij ons niet op lukt, is eigenlijk dat dak, omdat het veel te warm is en continu zuidgericht is. Ja, dus we hebben daar al verschillende zaken op geprobeerd. Niks is gelukt. Totdat Gisladen eigenlijk zei van, misschien kunnen we daar inderdaad een wijnrank of een wijngaard van maken. Niet evident, want we waren ook niet van plan om heel die grond, dat is de armste grond die je natuurlijk kunt inbeelden, daar ligt roefing op. Je kunt niet armer gaan dan roefing. Dus we hebben dan ook dat op een andere manier bedacht, ook weer out of the box gegaan en eigenlijk een wijngaard in opbouw gemaakt. Dus we hebben de wijnranken niet meer in de grond gezet. We hebben dat eigenlijk mooi op de grond gezet, in potten weliswaar. Om daar ook een beetje aan te geven van, dat staat ook weer met Corda, van een beetje innovatief en eens kijken wat daar eigenlijk ook mee gebeurt. En ook vooral omdat we niemands in een concurrent willen zijn. Ja, dus niet dat je straks moet denken, oei, die hebben nog 3 grote schuindaken, daar gaan ze misschien zelfs ook aan beginnen. Dat gaan we niet doen, voor alle duidelijkheid. Maar ik vond het wel interessant om eens te kijken van wat daar dan mee gebeurt. En dan zie je eigenlijk dat een project is dat boven verwachting gaat. Waar we dachten van, goed, we gaan laag inzetten, we zien wel wat het geeft. Het blijkt natuurlijk ook dat we daar ook met de keuze van de wijnranken zelf, de druiven, we hebben voor Sauvignon Gris gekozen hier, dat eigenlijk enorm goed ging. Dat ook nog eens, dat zijn allemaal meevallers dan, enorme mooie fotomomenten geeft. En daar ben ik dan zelf ook weer blij om. En dat is ook een beetje de rol die we hebben vanuit Corda. Ja, ik ben zelf een hele trotse Limburger. En ik geloof oprecht heel erg in het potentieel van de Limburgse wijnteelt. Echt oprecht.
En ik denk dat dit soort foto's ook kan helpen naar de buitenwereld toe. We hebben hele mooie wijngebieden enzovoort, maar dit spreekt een beeldje tot de verbeelding. Als je dit beeld ziet of die foto van New York, dan vind ik eigenlijk dit knapper. En daar moeten we misschien wat trotser over zijn dat we dit ook in eigen huis hebben. En dat is dan eigenlijk ook tof. Dat maakt ook hier een beetje naar mijn klanten toe of naar de bedrijven toe. Dat voelde ik ook daar. We hadden dan de ondernemers, die brachten hun klanten mee. En dat was eigenlijk het stopmoment. Iedereen stond daarbij stil en had zoiets van, dat had ik niet verwacht. Dat hebben we graag natuurlijk. En dan voel je dat iedereen op zijn beurt die uitleg begint te doen. Ja, en dan hoor ik dat mensen ons wat navertellen, maar dat is dan fijn. Dan pikken ze dat eigenlijk op. Ook hier weer op Sint Corda's. Wij proberen dat dan ook. We hebben dat samen gedaan met de hotelschool in Hasselt. Dat we die jonge studenten ook mee kunnen betrekken in die wijnbouw. Met het plukken, het snoeien enzovoort. Dat is ook weer een win voor hun. En we zijn momenteel in blijde verwachting. We hebben hier alles een paar keer kunnen proeven. Het gaat een mooie wijn worden, witte wijn, die we normaal gezien vanaf september gaan kunnen aanbieden. Zeer beperkt. Dat heb ik ook gezien. Dus we hebben een 300-tal flessen gaan we kunnen bottelen. Maar ook daar, we komen met alles weg tegenwoordig. Dat is perfect. Dus ook weer, die wijn voor ons is eigenlijk een vorm van community building. Dus we hebben 300 flessen, we hebben 250 bedrijven. Dus ieder bedrijf krijgt van ons een fles Chateau Corda. Gaan we noemen, by the way. Dus dat is leuk. Ieder bedrijf vindt dat zeer exclusief. We pompen dat volledig op natuurlijk. En de overige 50 die worden aangeboden in het kordaat per glas. Want we hebben dan de bredere fans, zal ik maar zeggen, die zeker gaan langskomen om dat te willen proeven. Wat hebben we daarvan geleerd in ons geval? Ik zeg het, boven verwachting, zowel kwaliteit van de wijn als heel de storytelling er rond. Ik heb dat een paar keer teruggehoord vandaag, die storytelling, die beleving. Ja, ik kan u zeggen, dat werkt. Ja, sowieso werkt dat voor Corda. Dat is ook de reden waarom we eigenlijk ook, we gaan dat verder zetten. Volgende week komt de nieuwe wijngaard er. En ook hier weer, dat zijn een beetje de voordelen. Hè. Je gaat zien zelfs, nu staan daar kerstbomen. Ja, we hebben in september hebben we geoogst. We hebben van november tot april is dat ons kerstbomenbos geweest. Gaat je zeggen, waar zijn ze daar allemaal mee bezig? Maar dat is weer die community building. We gaan volgende week een feestje organiseren, want de wijnranken komen terug. Iedereen zit er al een beetje op te wachten. En dat is gewoon belangrijk. Dus dat we op die manier ook, uiteraard, dat gaan we ook doen straks als we onze wijn gaan opendoen, zal ik maar zeggen, dat we ook telkens die link gaan maken naar de Limburgse wijnen. Ja, ook omwille van dit fenomeen, bijvoorbeeld, heeft Cordaat ook beslist hier het restaurant om echt ook de Limburgse wijnen mee op de kaart te zetten. Dus op die manier werkt dat wel. Dus bij deze, voilà, danken jullie allemaal dat ik ook een beetje wijnboer mag zijn. En ook een oproep, dus dat is en blijft een proefproject. Dat is en blijft een gimmick, zal ik maar zeggen. Maar ook een beetje een ode naar de Limburgse wijnbouw. Als jullie zelf dingen daarmee willen komen uittesten, als je zegt van, ik wil eens zien wat dat geeft mijn druivenrank in opbouw, dan staan we natuurlijk altijd open voor dat soort avonturen. Voilà. Ik dank u wel. Zeker. Ik weet niet of de bedoeling is dat